hallo, ik ben de Messer en welkom terug bij Bioshock. Nogmaals, voor de mensen die de andere series misschien niet kijken. Nieuw microfoon, bam. Dat dus. Mocht het deze episode een beetje raar klinken, dan weet je waarom. Goed, de vorige keer zijn wij hier in Fort Frolic aangekomen. Hier hebben wij Fitzpatrick gedood. En moeten wij zijn andere disciples gaan vinden. Waar precies, dat weet ik even niet. Zegt Cohen dat? Nee, goed, we moeten dus gewoon zijn andere disciples vinden. Waar precies? Moeten even kijken. Oh. Staat er niet. Staat wel hier. Silas Kop. Martin Finnegan en Hector Rodriguez. Has been locked in a frozen section in Poseidon's Plaza. Poseidon Plaza. Bellamy's High Fashion. The door to Poseidon Plaza is now open to you. My moth. Oh, zo'n Houdini. Oh, dat zag ik nog niet eens. Dat was een Houdini. We hebben niet heel veel shotgun shells. Even kijken, op Poseidon Plaza. Is dat hier? Nee, dat is daar waren we op begin. Kijk hoor. Ja, dat is Garden. Ook leuk om te weten. Daar. Even kijken hoor, dat is frozen, dus dat lijkt me wel handig als we inderdaad vuur gebruiken. Allow me to draw back the curtain. Dat is nogal frozen. Laten we onze camera erbij pakken. De frozen tunnel. I can see your breath. Gezellig, waarom is die zo? Komt het op mijn camera zeker weer? Ja. Hij praat al tegen ons op een hele gezellige manier. Oh. Juist. Gezellig. Hey, daar staat iemand. Dat is een Houdini volgens mij. Ja, dat is zeker een Houdini. Kijk aan. Oh, kijk nou. Wat nou? Wat gebeurt er? Ik ben een ijs veranderd, joh. It's the old grape finally sent someone. Son of a bitch. Left me to freeze. Oh, I've got a pose all picked out for you. Oh jee. Dat is gezellig. Nou, dat was hem dus. Gewoon, het leven allemaal nog, joh. Maar kijk dan. Als ik er nou eens op eentje ga slaan, dan. Ja, gewoon kapot. Sterker. Waarom is dat? Zullen we iets bevrijden? Oh, god, wat gebeurt hier allemaal? Dit is een nitro splicer. Oh, hebben die nog nooit op de foto gezet? Nou, geweldig.
dat is natuurlijk niet. Oh, was dat onze vriend? Ja, dat was zeker onze vriend. Oh. Take a photo of him and place it in the quad tick. I'm feeling full like an expectant mama. Frozen Field, leave your foes out in the cold with Frozen Field. You take less damage from cold and can freeze enemies when you hit them with the wrench. Oké, okay. Ah, die kerels is gewoon doodgaan. Nou prima. Minder moeite voor ons. Dat heeft al onze vriend de Nitro Splicer voor ons gedaan. Yes, now put the picture in the frame. Let's see what we've got here. Oké. Okay. Maar ik wil eerst nog even verder kijken, Sender. Spider splicers, ergens. Ga ik even hier staan? Voel ik me iets veiliger. Kan ik ze zien aankomen? Oh, kijk daar. Ik heb gewoon een zaklamp bij zich. Ja, dat is ook niet handig. Kan ik hem zien. Damage plus plus, goed. Shotgun er snel bij. Oh god, die leeft nog, die kerel. Hop, hop. Nog meer. Op de foto, jongens. Shotgun erbij. De dag. Oh, oh. Komen er nog meer? Die komen uit dat gat, joh. Oh, maar die staat weer op. En nu schijnt de spotlight weer op mij. Hey, een Big Daddy. Gezellig. Als hij nou eerder kwam, misschien had hij ons kunnen helpen. Oh ho, even een vreemde op. Ik ga even saven. Kijk, ik probeer dus nu. Ik heb iets geprobeerd met Steam, het een en ander, en ik hoop dat het werkt. Zodat ik zodat niet steeds crasht. Even een foto. Damage plus plus, jij ook even op de foto, kleine meid. Ik doe niks. Rustig. Nu stil maar. Maar we hebben niet echt heel veel nodig. Ja, ammo, maar kunnen we hier iets maken misschien? Hacker's Delight, Bloodlust. Je kunt wel het een en ander maken, maar... Hier wordt anti-personeel rounds. Dat is ook wel leuk altijd. Altijd met de hack tools. Misschien moeten we ook de kruisboog eens uitproberen. Hier een bot shutdown dingetje, is ook heel prettig. Hier kwamen ze uit. Ik krijg alleen een zaklamp, dat is een beetje jammer. Wat hebben we hier? Closed. Kom bite die apple. Kom, hele vrolijke muziek. Nogmaals, als we dit kapot maken, gaat er een alarm af. Dus wat er ook in ligt. Ja, wat er ook in ligt. Als er iets heel leuks in ligt, dan... dan pak ik het gewoon mee. Kunnen we hier ook in? Zeker. Oh. Oké, dat ziet eruit als een val. Maar dan gaan we straks wel in. Wat hebben we hier? Sigaretten. Nee. Alle mellen sigaretten. Oh, waar gaan we een geest zien of hoe zit dat? Oh, kijk nou, waar zijn we nou dan? Ja, dat weten we allemaal wel. Huh. Goed.
paaltje. Paaldanstoestand, nou goed. Verlaten natuurlijk. Oh, ja, een fortune teller. Dat is gewoon voor gein doen. Zeg je precies hetzelfde. Bast. Whisky, whisky, allemaal whisky. Wat is dit? Water? Nee, vodka. Oeh. Daar ook niets aan. Worden we helemaal dronken van. Zelfs deze bartijden. Moeten we het niet gaan gebruiken. Nee, oeh. Shotgun. Shells. Dat is wel prettig. Even een normale bugs inladen. Dat je die beter besparen. Dan kunnen we daar naartoe. Maar ik wil eerst even hier naar binnen. Ik weet niet of dat... Dat lijkt niet naar hetzelfde. Oké. Tenminste, dat denk ik. Heal station. Een ashtray. Heb ik niet zin. Oké. De bovenverdieping. Dat was van boven aanschouwen. Volgens mij staan die bacteriën die dat zusje achter de deur. Ja hoor. Oeh, turrets. Jemig. Dat is niet zo handig. Ik moet je even hacken. Buyout. Voor mij is dat nog een, hè? Jazeker. Dan gaan we gewoon op. Kom eens hier. Oké, dan zeggen, waarom werkt nou niet? Oké. Nee, al niet op elkaar schieten nu. Het is goed. Goed. We zijn weer ergens anders, toch? Of niet? Is dit gewoon weer hetzelfde plekje maar dan anders? Dat klinkt niet goed, hè? Hetzelfde plekje maar dan anders. Oh, dat is hier weer, juist. Wat, hebben jullie al niet speciaals in de dingen liggen ofzo? Nee. Nee, dat is misschien niet. Nou goed, we gaan in ieder geval verder. We gaan, we hebben die hallucination gezien. Dat meneer Andrew Ryan die moest mee. Huh? Oh, weet allemaal wel voor wat. Maar eens even kijken wat er allemaal is gebeurd. Hier hebben we een schilderij. Zullen ook eens even dansen. Hopla. Ik hoor iemand. Die zien me natuurlijk dansen en die denkt ho ho. En toen ging de deur open. Oh jee. Oeh. Oh nou, daar is ze dan. Dood. En de roer heeft er dood vermoord. Ik denk met die pijp die hier ligt. Jazeker, bloed omheen. Oh, hier hebben we nog een spraakje gehoord. That creepy Dr. Tenenbaum promised me it wasn't gonna be a real pregnancy. They just take the egg out once Mr. Ryan and I had... Oh, I needed the money so bad. But I know Mr. Ryan's gonna suss it out. Gonna know I wasn't being careful. Gonna know I sold the... Mr. Ryan's gonna be so mad at me. Nou, dat hebben we gezien. Hier hebben we een klein kluisje. Oeh, die is heel moeilijk. Laten we die eens even auto hacken. Prima. Nou goed, dat... Rodriguez. Hector Rodriguez, oh, daar is die. Hij rent weg, die kerel. Waar staan mijn turrets? Wat is daarmee gebeurd? Ik wou... Goed. Kom maar zo.
Is je nou boos op die Big Daddy? Hoef je er weer een niet op te slaan zelf. Wat is hij nou? Oh daar. Aha, pak aan. Een bast. Ik wil eigenlijk helemaal niet achter me aan rennen. Zou toch moeten. Misschien kunnen we gewoon... hem even... Ah, hij is door mijn camera gelopen. Kijk nou, fantastisch. Daar is die. Oké. Okay. Oh, wat word ik nou beschoten? Hij is er wel naartoe. Hector. Kom een bolts terug. Hop. You flutter all around the fort, taking life as you will. You're not. You're an angel. I've never painted an angel. Maybe I should. Zijn we nou weer hier? Hier wil ik helemaal niet zijn. Ik wil weg hier, ik wil weg, ik wil weg, niks aan de hand. Oeh. Goed. Ik wil eigenlijk gewoon even terug. Om verder te kijken. Waar was ik nou? Door toch. Zullen we weer even zeven? Lekker doen. Kijk, als ik dit scherm zie, dan weet ik dat het allemaal goed gaat. Oh zo. Nee, ik wil eerst even hier kijken weer. Volgens mij was ik hier nog niet helemaal klaar. Zo, cinder bolts. En trap bolts hebben we ook. Daar span je die elektrische lijntjes als het ware mee. Oh, dit is me nog niet eens opgevallen. Even kijken hoor. Hop. Kijk nou. Heb je wel bolts? Oh, en een hektool. Schitterend. En deze gaan we even breken. Dus. Zo. Oh. Nou, dat is niet handig. Er komt helemaal niks uit. Goed. Kom maar eens. Nu kunnen we al bevoeren. Die heb ik allemaal vermoord natuurlijk. Even extra laden. Zo. Hop. Meer spijzers. Wat nou weer? Waarom dat nou? En dan... Hop. Ik denk dat je die bols ook wel terugkrijgt natuurlijk. Hop en hup. Zullen we dit eens even kapot maken? Hopla! Komt er eentje uit. Nou goed, prima. Nu zijn we hier. En waar kwamen we toen vandaan dan? Ja, maar ik snap alleen niet even hoe zijn onze turrets nou ineens weggegaan. Hier was ik, Eve's Garden. En dan wil ik inderdaad deze kant op. Oh, kijk nou. Een foto. Houdini. Oh, dat zijn Houdini. Houdini's. Als ze nou even stil blijft staan, kan ik haar... Hopla! Zo doe je dat. Fantastisch. Oh, kijk nou een code. Moeten we iets vinden. Kassen. Zit er eigenlijk in dan? Ammo, een camera.
zie niet echt heel veel bijzonders erin liggen voor de rest, maar ik wil wel die code hebben. Even dubbelchecken of we dat nog niet hebben. Nee, dan zou ik ernaast staan. We kunnen hem ook hacken. We gewoon auto hacken. Lekker doen. Waar is je camera? Daar. Die camera die hoef ik niet per se te hebben, dus die... Wat nou weer? Hots. Kapot. Waar komt hier gezellig iemand naar binnen? Tenminste, dat denk ik. Joehoe. Loop eens door. She was up for the part as well. I smell something nasty. Kom eens binnen. Ah! Sorry, als ze dan naast me gaan staan, dan hebben ze me door. Ik schrok hier lichtelijk van. Hier lagen toch nog shotgun shells ergens? Ja toch? Voel me, ja, hier. Hop. Oh, dat is een electric bug. Oh, dat. Een hele hoop geld. Maar ja, ik weet niet of dit echt de moeite is. Hoop sigaretten. Ja, het zou niet echt dat hij hier heel veel ligt, hè? Nee. We hebben ook al searched. Ik weet niet precies wat hij bij had. Ja, eigenlijk kan je shotgun shells. Oh, kijk nou. Oh, als hier die code op staat. Good people of Ratchet didn't sign up to see us government types shutting down shops, killing their owners. Even with a ponce like Fontaine. But he brung it upon himself. Instead of copping it on the chin, bugger gets it into his head that he's gonna go down guns blazing. Who does he think he is? John Bloody White? We can get on top of this. We can. Here's what we do. We find Fontaine's will and make what was his go to where it was intended. And not into the pockets of us that put him into the ground. Oké, okay, we gaan maar zien naar binnen, denk ik. Dat is ook een camera, hè? Ja, daar. Misschien is het handig als we die wel hacken. Even zorgen dat die aanstaat. Oké, okay, mooi. Wat hebben we hier dan? Een heel eng plekje. Hier ligt iemand. Is hier verder niemand? De kamer die nog niks te zien. Je gaat toch niet ineens naar voren springen? Bastard. Dat wil ik toch eens even niet hoor. Ik heb wel een kassa. Twee kassa's. Wat hoor ik nou toch allemaal? Oh, dan ben ik hier tegen die kast aan schop met al die fles erin. Het is dicht. Waarom is het dicht? Kun jij dat mij niet vertellen? Waarom is dat dicht? Wat is dan het nut van deze kamer dan? Je zou zeggen iets met hem, hè, maar... Ik zie nog niet vast. Ja goed. Dat gaat niet open. Ja, wat raar. Ik dacht, oh, dit is wel een speciale kamer, maar dat valt dus weer redelijk tegen. Komt er weer een? Ja hoor. Is hij dood? Goed. Nou, dat was dit plekje dan. Denk ik toch. Zullen we even zeven?
Och, gelukkig. Ik dacht, hier gaat het mis. Oh, jongen, jongen. Hier schrok ik van. Regelmatig schepen, dat is gewoon de key met deze games eigenlijk. Even kijken, waar moeten we nu naartoe? Oh, hier naar beneden. Juist. Niemand. Niks hoor je. Gericht in het hoofd, hé. Zo doe je dat. Nou, die camera, die wil ik eigenlijk wel. Wil ik die hebben? Nee, die hoeft niet. Weg ermee. Korps. Hup, beetje boulet. Beetje film. Oh, kijk nou. Nee, nee, dat wil ik niet. Zo, dit wil ik. Oei oei. Wat gaat hier gebeuren? In een foto hoor, er zijn er veel splicers. Krijg ik bonuspuntjes voor je. Stukjes splicer. Tired of being outrun... Tired of being outrun by your neighbor with sport boost installed. Get new sport boost 2 and outrun him. Het ging joh, ja, nee. Wat was dit? Prima, ik doe dit. Lekker snel. Dan gaan die hoeden. Zullen we eens even ingrijpen? Oh, ik heb niks. Ik ga bommetjes. Ik heb wel wat napalm. Waar is een Houdini? Blok. Oké. Wel even herladen. Voor de volgende keer dat we dat ding gebruiken. En dat ding duurt zo lang om te herladen. De kruisboog. Hier ligt een wat. Come to the record store. You won't lock us in, old man? Oh, that's fine with cops. I used to love you. I used to think you're a musical genius. You know why? Because you paid my rent, you ancient hack. Come on to the record store. I'll show you what I figure. Plinkity plink plink. Oh, dat is de derde disciple toestand. Nou, het is ook zoals zo gezellig, hè? WC. Oh, gos. Maar dat is er, dat is er toch iets. Op zo, Dimitri. Gaan we eens even kapot maken. Ja, de turret in de wc die hoef ik niet te hebben hoor. Oh, dat is ook gezellig dit zo. Volgens mij is hij voor de rest niet echt hier veel. Naar de heren wc. Oh, een krat. Numo. Een ashtray bedoel ik. Zo, die heren wc is groot. Gadverderrie toch. Dit zijn toch echt een creepy plekje zo, hé. Maar allemaal Coens werk hè dit. Wat? Ik ben helemaal totaal niet van dit soort games. Beetje horror en creepy toestand omdat ik toch altijd ga schrikken, maar ik weet niet, Bioshock heeft gewoon wat, vind ik. Even kijken hoor. Sophia's Fashion. Ja, maar dat... Oh! Oké, nou. Wat gebeurt er? Gewoon Houdini. Houdini! Er is nog een plekje achter. Man, die Houdini is hierbij. Ik wil even een foto van maken. Ik vind dat heel irritant om met die camera rond te lopen. Oh god.
Ik wil eerst die hoed in, voordat ik andere dingen ga doen. Ja. Maar dat gaat niet, want die hoed in die teleporteert gewoon een beetje rond om mij. Probeer te laten schikken. Ik zou veel dat je hem dan hierin hoort gaan. Nou goed. Gaan we naar dit gek kamertje. Bij deze vent. Daar zit hij achter. Heel gezellig dus. Employees only. We mogen ook gezellig naar binnen. Oh, maar dat is Oh, kijk nou. Spiders. Spider splicers. Oh. Beyond the sea. Zo er niet op. Zo kunnen zien. Hoop op. De ships. Kom je maar binnen. Goeiedag. Ik wil deze. Wil ik... Was heel moeilijk. Auto hacken. Nou, dat valt wel tegen eigenlijk. Oh. Wat zet? Nou, dat ben ik. Goede vriendin. Was dat nog een genie? Oh, wat nou? Oh shit. Stomme hoedie niet meer, hè? Ligt hier een ammo. Ammo. Ik wil eerst eens even hier naartoe. Nee, dat was ik al geweest. Hier even naartoe. Nee. Nee, daar moet ik naartoe. Wacht even hoor. En dat water. I know. Beyond the doubt. Ah, dat wou ik even horen. Even kijken. Oh, Groendag, heet u de weg? Wat is dit eigenlijk? Fine liquors en tobaskos. Zeelin. Oh, Groendag. En dan, hop. Jammer. Geen shotgun helemaal meer. Maar echt goedkoop eigenlijk hoor. Schiet niet op zo. Een ander wapen. Hier is toch wel wat ammo in. Oh, dat heb ik al eruit gehad. Oeps. Een U-vent. Doe deel wat maken. Exploding bug. Ja. Dat maken we maar. We hebben in ieder geval iets in de shop kunnen zitten. Ik ga het niet gebruiken, want het is zo op. Zo vol op. Zo op. Wat heb je hier? Oh, kijk nou! Een power to the people. Upgrade weapon. Zo is doen. Maar de crossbow kunnen we natuurlijk nu ook upgraden. Dat is ook wel leuk. Crossbow damage increase. Zullen we dat eens doen? Ja. Oeh, tandvingertjes. Goed, opslaan. Kom op, hè. Doe het, hè. Doe het, hè.
Goed zo, fantastisch. Gaat erg goed. Goed, maar mensen, voor nu zet ik even een punt achter. Ik hoop dat je het leuk vond. Doe natuurlijk je duimpje omhoog als je het leuk vond. En abonneer natuurlijk even op mijn naam, MyMens en LiveMens. Als je niet abonneerd was, ik doe graag nog een keer terug. Tot de volgende keer. Dag hoor.